Op de eerste plaats ga ik op visite. De commandant van de Limburgse Jagers bezoekt daar zijn troepen. En in dat gevolg ga ik mee kijken wat de activiteiten daar zijn. En eigenlijk ook meteen een beetje kijken van wat de activiteiten zijn die door de NATO-hoofdkwartier in Brunsum worden ondersteund. Gaat u nou als gouverneur nog een bepaalde boodschap? Nou, de boodschap zal in ieder geval bij voorbaat zijn van steun en zorgen dat wij zeg maar dat werk wat daar gebeurt, dat we dat niet vergeten. Ik denk dat het erg belangrijk is dat er ook aandacht is voor de prestaties van Nederlandse militairen in het buitenland. Vergt het nou veel voorbereiding, zo'n bezoek? Moeten ze zich bijvoorbeeld laten inenten? Ja, dat is al gebeurd, dus de spuiten zijn al gezet. En voor de rest is het een werkbezoek, zou ik bijna zeggen, als meerdere werkbezoeken van een gouverneur zijn. Er is natuurlijk wel wat voorbereiding in de logistiek is en aan de orde. Maar ik zie er naar uit om toch de jagers zeg maar, daar te ontmoeten. En ook van hen te vernemen van wat ze daar doen. En of ze af en toe denken aan het thuisfront, hoe die contacten verlopen. En ik hoop dat ze daarmee de band met Limburg nog een keer sterker voelen. Ervaart u het nou zelf als een gevaarlijk bezoek? Nee, niet echt. Ik word zo beschermd door meer dan 100 Limburgse jagers. Nou, volgens mij kun je niet veiliger zijn dan op dat moment. Dus nee, dat is niet aan de orde. Nee.